Hoe op veel plaatsen de bibliotheek al is verdwenen, daar is er in Ruiver nog lang geen sprake van. Sterker nog, de biep draait als nooit tevoren. Toekomstplannen zijn er ook, want de biep wil op termijn gaan verhuizen naar Oppenbrik. En dat zal wel even winnen zijn voor de mensen op Ruiver. De bibliotheek is namelijk een van de partners die wil gaan samenwerken in de eigen greswarenfabriek in Offenbeek. Hier komt zoals je weet ook de middelbare school die nu nog in Zwamen en Ruiver ligt. Dat de biep dus misschien volgend jaar al weggaat uit het centrum van de Ruiver, is dus voor het dorp heel opmerkelijk nieuws. Ja, we zitten hier sinds 1984 en daarvoor stond op dezelfde plek de oude bibliotheek. Die is toen gesloopt en wij hebben nieuwbouw gekregen. We zijn bezig met plannen om te verhuizen naar Oppenbrik, de oude gresbuizenfabriek. Vorige week zijn daar wat partners bekendgemaakt. Hè? De bedoeling is eigenlijk een soort bundeling van kennis. Zeg ik dat goed? Ja, het is een middelbare school en een organisatie die zich bezighoudt met mensen met een beperking. En dan de bibliotheek en nog wat andere partners. Het zou mooi zijn als dat dus in één pand zou kunnen. Ja, dat is de bedoeling. Hè. Wij zien natuurlijk een samenwerking, vooral met Broekhin, met de school, heel erg zitten. Dan hebben we namelijk meteen een grote doelgroep van ons binnen. Past dat ook een beetje in datgene wat de bibliotheek wil doen? Het is veel meer dan een verzameling boeken tegenwoordig. Uiteraard is veel meer dan een verzameling boeken. We zijn bezig met het bestrijden van laaggeletterdheid. We geven cursussen, we organiseren activiteiten voor mensen die eenzaam zijn enzovoort. Ja, zo te veel om op te noemen eigenlijk. We hebben bijvoorbeeld het idee opgevat om een repaircafé te beginnen. Waar mensen met hun defecte apparatuur naartoe kunnen. En de school zegt, ja, onze leerlingen, dat zijn die volgen technische opleidingen. Die kunnen uitstekend helpen met dat soort zaken. En dan leggen we meteen een contact tussen jong en oud. We moeten met de gemeente natuurlijk praten. En we moeten uiteraard ook nog kijken hoe we van dit gebouw op een goede manier afkomen. Ook in Ruiver heeft de tijd natuurlijk niet stilgestaan. En het is dus zaak voor de biep om met dat tijd mee te gaan. Maar het uitlenen van beuk, dat blijft toch de core business. En in Ruiver is er nog altijd heel veel behoefte aan. De biep van Ruiver is de best draaiende bibliotheek van Limburg. We hebben 34% van de bevolking is lid. En we hebben vorig jaar, moet ik even nadenken, zo'n 150.000 boeken uitgeleend.